echt een hele erge badtrip gehad. Hoi, ik ben Benjamin. Ik ben 23 jaar oud. Ik ben een Leeuwardense artiest. Ik maak popmuziek. Ik heb echt een hele erge badtrip gehad. En dat heeft me echt wel 3 jaar van het padje gehad eigenlijk. Het voelde echt alsof ik er alleen voor stond. Heb ik nooit echt om hulp gevraagd en heb ik alles zelf gedaan. Wat ik eigenlijk achteraf niet had moeten doen. Ik had gewoon gelijk moeten vragen om hulp. Ik wil mensen graag raken. Ik wil ze laten weten over God en dat ze daar ook terecht kunnen als je geen hulp kan krijgen. Want ik ben nog lang niet bij de kust, maar ik hou mijn hoofd omhoog voor de stap naar adem. Ik krijg haast geen lucht, gedachten die in mijn hoofd nog langs mij varen. Er is geen weg meer terug, ik word overspoeld met emoties. Zo raakt de emmer weer langzaam vol. En sorry als ik overdrijf, maar ik heb het niet meer in de hand. Want nu verlies ik de grip op het anker.